Eerste stappen voor Nieuw Arduin zijn gezet. Het is donderdag 21 november. Dit is Zeeland Nu. Grote wooncomplexen moeten zorg verbeteren. Sensoren gaan vuurwerkoverlast tegen. En zelfrijdende vrachtwagens voorlopig nog niet op de weg. Goedenavond. Zorgorganisatie Serenlo begint met het slopen van oude gebouwen van Arduin en gaat nieuw bouwen. Mensen met een verstandelijke beperking gaan weer bij elkaar wonen. In Middelburg komt het eerste nieuwe wooncomplex en daar blijft het niet bij. Hier komt één gebouw en aan de andere kant ook één. En op de hoek waar we net langs begonnen zijn komt een gebouw voor dagbesteding. Serenlo Zeeland gaat beginnen met het eerste in een reeks bouwprojecten. Het wordt tijd dat afgebroken wordt en het wordt tijd dat hier gewoon nieuwe bewoning komt, nieuwe huizen. De zorgorganisatie nam in mei dit jaar het failliete Arduin over. Het roer gaat radicaal om. Er komen 8 nieuwe grote wooncomplexen. Te beginnen met nieuwbouw hier in Middelburg. We vinden het echt heel fijn dat hier gewoon zometeen huizen gebouwd gaan worden. Gewoon voor mensen die echt op andere plekken in soms hele slecht onderhouden woningen zitten. Er staan hier ook heel veel groen, bomen op het terrein. Die willen we ook behouden. Kijken of we die goed in het plan kunnen passen. Worden het dan weer die oude instellingsterreinen? Nee, het worden vooral geen instellingsterreinen. Nee. Het is een veel opener karakter. Het is hele andere gebouwen. Het past in de architectuur van de wijk. We hebben het idee om ook een pad over het gebied aan te leggen waar gewoon de mensen van de wijk gewoon naar het park hierachter kunnen lopen. Helemaal echt geen instelling. Het is wonen in de wijk. We zijn de nieuwe buren. Serenlo Zeeland wil op nog 7 plaatsen in Middelburg, Vlissingen en Goes wooncomplexen bouwen. En zet er vaart achter. Over 5 jaar moeten die allemaal klaar zijn. Hoe groot zijn de investeringen? Groot. Ja, heel groot. Ongeveer 80 miljoen. En dan zijn we ongeveer klaar. Maar dat is heel veel geld. Met de bouw van grotere wooncomplexen, zoals hier in Middelburg, komt er definitief een einde aan de kleinschaligheid waar het voormalige Arduin wereldberoemd mee is geworden. Maar al die kleine woningen, meer dan 100 verspreid over een groot deel van Zeeland, die werden uiteindelijk onbetaalbaar en de zorg werd uiteindelijk ondermaats. Serenlo pakt het nu rigoureus aan. Er komen grotere wooneenheden. Over 5 jaar dan wonen alle 450 cliënten van Serenlo in nieuwe wooncomplexen. Dit soort knallen gaat de gemeente Middelburg vanaf dit jaar registreren met een detectiesysteem. Daarmee wil de gemeente de vuurwerkoverlast tegengaan. In de wijken Douwendalen en Zuid komen in totaal 8 sensoren te hangen die op een paar vierkante meter nauwkeurig kunnen registreren waar de knal vandaan komt. Agenten en opsporingsambtenaren krijgen dan vervolgens een melding met de afsteeklocatie. Met de nieuwe techniek kan ook gekeken worden waar de overlast het grootst is. De gemeente maakt werk van de bestrijding van de jaarlijks terugkerende vuurwerkoverlast, want er worden ook extra opsporingsambtenaren ingezet om de overlast te bestrijden. Miss Montreal was dit jaar een van de trekpleisters op Concertatie, maar volgend jaar zijn The Script en Crowded House de grote namen. Naast deze headliners komen ook Raccoon, Kensington, Maan en natuurlijk Bluff langs op de Brouwersdam. De 15e editie van Concertatie vindt plaats van 25 tot en met 27 juni en de kaartverkoop begint over een week. Het aantal Zeeuwen met een WW-uitkering is fors gedaald als je het vergelijkt met oktober vorig jaar. Het aantal ligt 18% lager. Dat blijkt uit cijfers van het UWV. In vergelijking met september nam het aantal uitkeringen wel iets toe. Maar dat is normaal voor deze tijd van het jaar, omdat er nu veel contracten aflopen van mensen die in de horeca of het toerisme werken. Chemiebedrijf Dow waarschuwt voor de mogelijke overlast die het vanaf vandaag veroorzaakt. Het bedrijf start een kraker opnieuw op en daarbij moet ook worden gefakkeld, wat voor een brommend geluid en een felle gloed kan zorgen. De kraker was buiten bedrijf vanwege een grote onderhoudsstop op het terrein. Deze voor Dow grote en complexe operatie startte begin september en daar waren zo'n 1500 extra werknemers voor nodig. Nou, normaal gesproken steken hier kinderen de weg over om naar school te gaan. En in dit geval denk ik dat dat iets veiliger kan als voordien. De wegwerkzaamheden aan de Vogelweg bij Henksdijk zijn bijna klaar. En daar zijn de dorpsbewoners heel blij mee, want de weg was volgens hen erg gevaarlijk.
Vroeger lag de weg verder naar rechts, 1,70 meter verder naar rechts. Die is nu naar links gegaan. Dus er ligt een klein bochtje in. En dan heb je veel meer overzicht. Dus als je uit de polder kwam hier, dan zag je helemaal niks. Dan moest je eerst half op de weg staan, voordat je dus iets zag wat van Vogelwade afkwam. En er zijn diverse ongelukken weer gebeurd. De Vogelweg moet morgen klaar zijn. En tussen de oude grafstenen op de begraafplaats in Drijschor glimt vanaf nu een gloednieuwe grafsteen. Voor de oudste inwoner van het dorp ooit, de 107-jarige opa Kip. Het graf was jarenlang kwijt, gewoon onvindbaar. Totdat die vragen kwamen van die mensen, van die toeristen, van waar kun je dat graf nou vinden? En dat is vanaf nu dus verleden tijd, want toeristen kunnen nu niet meer om het graf van deze markante man heen. 100 jaar in die tijd, dat was natuurlijk heel wat. Er waren nog geen 50 mensen in heel Nederland die 100 jaar oud waren. En dat was natuurlijk een bijzonderheid. Heel hordes met mensen kwamen erop af. En dan feest vieren natuurlijk. En opa erbij. Ja, want er was nog heel kras. Het was een populaire man, een goed lachse man. Het was gewoon een aardige vent. Zo moet je het maar samenvatten. Vaste speler worden bij Feyenoord. Dat blijft het doel van voetballer Bart Nieuwkoop uit Tolen. Nieuwkoop is door de Rotterdamse club dit seizoen verhuurd aan Willem II, omdat het uitzicht op veel speeltijd minimaal was. Maar via Willem II hoopt Nieuwkoop zich weer in de kijker te spelen. De sfeer zit er goed in als we de training van Willem II bezoeken. Want net voor de interlandbreek heeft de club uit Tilburg gewonnen van PSV. En staat Willem II zesde in de eredivisie. Bart Nieuwkoop draagt sinds september het shirt van Willem II en dat bevalt goed. Ik ben wel op mijn plek hier en ik vind het leuk om hier te zijn. Het uitzicht op speeltijd bij Feyenoord werd minder en minder. En nog zo'n jaar in de Kuip zag de 23-jarige verdediger uit Tolen niet zitten. Nou, ik had natuurlijk een aantal jaren bij Feyenoord dat ik op de bank terecht kwam. Of dat het aantal wedstrijden was niet wat ik voor ogen had. Ik had geen zin om dat nog een jaar te doen. En toen Rick op terugkwam, toen dacht ik van zal het wel misschien weer zo'n seizoen worden. En daar had ik gewoon geen zin in. Bij Willem II werkt Nieuwkoop onder de uit Zierikzee afkomstige trainer Adrie Koster. Omdat Willem II goed presteert, heeft Koster niet altijd plek voor Nieuwkoop in zijn elftal. Het is ook moeilijk om in een goed draaiend elftal te komen waarin iedereen zijn plaats eigenlijk heeft gevonden. Dus dat betekent dat voor Bart zijn momenten gaan komen. En afgelopen week heeft hij natuurlijk gespeeld tegen PSV. Weliswaar niet als rechtervleugelverdediger, maar als rechtermiddenvelder. Dan heeft hij goed ingevuld. Dus het gaat de goede kant op met hem. Nieuwkoop staat nog onder contract bij Feyenoord. De club uit Rotterdam houdt vertrouwen in de speler, want zijn contract is zelfs nog verlengd. Nieuwkoop blijft dan ook werken aan zijn doel, basisspeler worden bij Feyenoord. Ik heb nog een jaar contract bij Feyenoord natuurlijk. Dus ik ben ook heel blij dat ze die optie hebben genomen om mijn contract te verlengen. Dus uiteindelijk is wel mijn doel natuurlijk om daar eventueel basisspeler te worden. Maar goed, ik moet het hier laten zien. Ik heb het hier hartstikke naar mijn zin. En ik vind het een hartstikke mooie club. Ja, zeker weten. Voorlopig moet Nieuwkoop hard werken om zijn plekje bij Willem II te verdienen. En daar doet hij alles voor. Zelfs het opruimen van de ballen. Het was gisteren het gesprek van de dag. De proef met zelfrijdende vrachtwagens op de Zeeuwse wegen. Het is een landelijke primeur en het gaat om een proef van 3 jaar. Maar voorlopig komen we geen vrachtwagens zonder chauffeurs tegen op de openbare weg. De eerste testen vinden namelijk plaats op een afgesloten terrein. Laten zien dat Zeeland een moderne, innovatieve provincie is. Dat was een van de doelen achter het opzetten van de proef met de zelfrijdende vrachtwagens zonder chauffeur. De eerste testwagens zullen op deze lijken. Ze rijden al rond in de havens bij Rotterdam, maar niet op de openbare weg. En dat is in Zeeland wel de bedoeling. De trucks gaan van uienbedrijf MSV Onions in Nieuwdorp naar logistiekbedrijf Kloosterboer in Vlissingen-Oost rijden. Een route van 3,3 kilometer. Het is duurzaam, het is interessant voor ons als bedrijf. En ook heel belangrijk is dat je minder snel fouten gaat maken. Omdat je gewoon warm van achter je pc alles in kan voeren en alles in de gaten kan houden. Ja, ik denk dat met autonoom rijden, dat een van de oplossingen is voor het toekomstige probleem van 1, te weinig chauffeurs. En 2, de congestie die we overal hebben. Dus dit gaat ons zeker helpen.
Er is op dit moment één andere plaats in Europa waar zelfrijdende vrachtwagens op de openbare weg rijden. En dat is dit project in Zweden. Het ziet er futuristisch uit en het beeld dat we in Zeeland te zien zullen krijgen zal daar niet enorm van verschillen. Maar zover is het nog lang niet. De eerste proeven worden binnenkort gedaan, maar wel op een afgesloten terrein. Dat duurt nog wel even voordat we op de openbare weg zitten. We gaan het eerst in een wat vertrouwde omgeving bij Kloosterboer uitproberen. Wel in een situatie waar ander verkeer ook gewoon deelneemt op de terminal. Er moet nog een hoop gebeuren voordat de vrachtwagens zonder chauffeur op de openbare weg zullen rijden. De initiatiefnemers hopen dat binnen een jaar te kunnen gaan testen. Er worden allerlei voorzorgsmaatregelen genomen zodat er niks fout kan gaan. Want dat is natuurlijk wat je absoluut ook niet kan permitteren. Want dit is natuurlijk ook, ligt ook gevoelig. Hè? Want mocht er iets fout gaan met een autonoom vrachtwagen, ja, dan ben je eigenlijk qua ontwikkeling totaal klaar. Ook al gebeuren helaas ongelukken in het verkeer elke dag. Maar met een autonome pilot mag je dat zeker niet laten gebeuren. Veiligheid is dus het belangrijkste onderwerp bij deze proef. Want wat gebeurt er bijvoorbeeld als zo'n vrachtwagen een lekke band krijgt? Of hoe reageert tante Beb van 82 als de vrachtauto tegenkomt waar niemand achter het stuur zit? Schrikt ze en blijft ze stokstijf staan of steekt ze plotseling de weg over? Het moet iets zijn wat tante Mien ook begrijpt. Hè? Zodat ze toch een soort interactie ziet op het moment dat inderdaad tante Mien daar met de fiets zou komen. Dan moet ze dat snappen wat daar gebeurt. Dus dat is een van de uitdagingen, zeker. Deze proef is grotendeels mogelijk gemaakt met Europese subsidies. De totale kosten zijn ongeveer 2,3 miljoen euro. Het was vandaag grotendeels bewolkt met, jawel, af en toe ook nog een zonnetje, al zij het waterig, zoals hier bij de kerk van Kloetingen. Hoewel die zon ook wel weer met een vergrootglas moest worden gezocht. Dat was het weer van vandaag. Dan morgen start het nat, is het deels bewolkt, maar breekt de zon zo nu dan ook nog even door. En wordt het een stukje warmer dan vandaag, met zo'n 10 graden. En zometeen in Zeeuws Meisje, #gelijkheid. Wat vinden mensen op straat nou eigenlijk van het Zeeuws Meisje? En voor de een is die vraag makkelijker te beantwoorden dan de ander. Zeeuws Meisje? Nou, het is mijn vriendin. Ja, dus dat was al heel snel, maar het is wel heel mooi gedaan. Ook de klederdracht. Heel leuk dat het natuurlijk gewoon terugkomt. Want ik heb het idee dat het toch wel een beetje in een vergetelhoek wordt gestopt. Dus het is altijd leuk om te zien dat het weer terugkomt. Ja, zou ik ook zeggen als mijn vriendin ernaast staat. Na het Zeeuws Meisje volgt nog wat uitgebreide weerbericht. En zo zijn we aan het einde gekomen van Zeeland Nu voor vandaag. Fijne avond.